snijdt het servies naar de grijzende schimmen, vernietigt zijn erfgoed van schuld en verlies, hallucinaties en koortsvisioenen, gif in de aderen, lood in de grond, struikelt over de gebarsten toiletpot en laveert tussen ondiepe kuilen vol stront. Hij trekt aan een sigaret en denkt een keer goed na. Het is alsof, wacht, wat zei ik ook alweer? Cowboys in the car wash. Cowboys in the car wash. Cowboys in the car wash. Geen huis, geen geld, geen herinnering. Zeg Bob, het wordt een beetje troebel. Is het de whisky of het zeepbellensop? Een slag van de zon of van de molen gepakt? Het is alsof, wacht, wat zei ik ook alweer? Cowboys in the car wash. Cowboys in the car wash. Cowboys in the car wash. Ik heb de met een zweepje waarvan ik niet eens had gezien dat hij het vast had. Hij staat met het zweepje op mijn onderbuik tot de eitjes opgeklopt zijn. Hou de garde goed vast en klopt de lucht in de eieren van onder naar boven in een cirkelbeweging. Het is tegelijkertijd het meest opwindende en meest enge wat ik ooit heb meegemaakt. Ik voel het zweepje door de lucht klieven tot het mijn wil bereikt met een harde steek. Ik voel de afdruk van de prei. Staander, ui en wortel. Ik draag jou in dit hart van hout. Als je oud bent, dan is het pas echt oppassen. Daarom zijn er anti-sliptegels. Ze zoogde me in tochtige portieken, schonk me clandestine vergezichten en vroeg op de meest gênante ogenblikken de rente van ooit teruggevonden jaren. Een ode aan de deugdzaamheid, met rode oren hoort ze de verhalen aan van hel, verdoemenis en duivel. En dat ze toch vooral de luifel op de onderdeur gesloten houdt, de handen in de schoot gevlijd. De stille oceaan schijnt een speciale deining te hebben die je niet kent als je dan nooit gevaren hebt. Zo diep moest ik door het dal. Altijd jongen zijn, zo zul je altijd blijven. De weg nog even lang, terwijl de toekomst duurt. Ik heb de sprong gewaagd. Wie weet, waar kom ik neer? Een vlam kruipt, tergend traag, langs druppels heen en weer. Nauwelijks meer hoorbaar is de stemmen die je in je hoofd hoort, stemmen die je vertellen hoe je kunt moorden, die noemen we binnenkort een appje met schadecoach. Da-da-da-da. Da-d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 a-
Probeer die snelweg over te steken. Probeer dat winkelcentrum binnen te komen. Gedraag je als een 13-jarige jongen die denkt dat hij Einstein voor gek kan zetten. Dat hij God kan straffen. Dat het allemaal de schuld van links is. Pak het geweer! Kill yourself, please don't feel bad. We all die after we had our judgment. Burn weeds, release the seeds. They wanna harvest cattle meat. Yeah, they want no riddle truth by crazy rock bands. When you began, food question marks and signs. The moon will be blowing up the sun and sunlight shines. Er lag stof in hoeken die geen hoeken waren. Alles was vormeloos en wakker. Rijpen onder invloed. Rijden als een verliefd paardje. Driemaal in de rondte knippen als een roestig schaartje. De geest komt uit de fles, ik mag drie wensen doen. Hij heeft iets van een mens, maar met een apensmoel. Dat is mijn favoriete zin. Als wij nu eens niet vrienden blijven en uw huid bekladden als een hoerencanvas. Waart er een wolf tussen uw dijen, ontspriet er verdriet uit uw akkers. Je hebt mijn koffers ingepakt, maar ik ben al op reis. Woel in mijn aarde als een everzwijn. Al wat van waarde zal er niet meer zijn. Er is geen kaap die ik niet oversteeg. En als een aap roof ik die kamer leeg. Ouder was toen hij vandaag ooit worden kan. En ik sluit af met zo'n beetje mijn kortste gedichtje ooit. Ja, dames en heren, Ilse Wiek staat naast me en die heeft een geheugen van Ieder Gunter. Ja. Ik niet, dus vandaar dat ze hier staat. Geef even applaus, dames en heren, want het gaat om een hele grote verloting. Ik heb van Irene heb ik een poëziebundel gekregen waar de artiest in staat met goed vertegenwoordigd. Mooie foto. En het is gewoon geweldig, dames en heren. Maar die mag ik dus verloten. En nu gaat het erom dat deze dame met haar goede geheugen mij een nummer influistert. En als je dat draait, heb je dit gewonnen. Maar u begrijpt natuurlijk wel dat ik er dus echt niet intrap, hè, als Sven roept van het goede nummer. Want dan krijg je het niet, want die had al zo'n ding. Hè. Begrijp je? Dat is een hint, hè? Dat is een hint. Ja, die vragen. Kunnen we niet een quiz doen? Ja. Nee, het geheugen is namelijk dat zij het nummer onthoudt. Dat moest ik even zeggen van. Ja, dames en heren, roept u maar even. Kunnen we niet gewoon een keer doen? Ik ben geen Amerikaan die allemaal die vee afslacht. Rustig, ja. We beginnen gewoon opnieuw. Wie gaat roepen? 24. 6. 12. 8. 36. 6. 9. Omega. 37. 1. 13. 18.
520. 41. 42. Onthouden, hè, wat ik weet niet meer. Jezelf en al je bakkers. I don't care much for money. I don't care much for love. I'm a little bit crazy. There's God above. I've got a love. I'm a little bit crazy. There's God above. Er is eeuwige roes. Zij weigert het leven. De nacht is net zo zacht en warm als jouw huid. Er is eeuwige roes. Haar hoofd spat uit elkaar. Elk stukje begint overnieuw. Nu zijn er duizenden haar. Zij weigert de tijd. Jij, zonneprikkelende ode aan de maan. Wandel in gras. Stamp op aarde. Tot grote hoogte en overzie het stratenplan van dorpen en steden. Ontdek het groen van parken. Zie het rood-geel-zwarte lint van snelle fietsers over de kasseien van Luik naar Bastenaken. Deed hij ook niet. 'S Ochtends maakte hij ons wakker en ging daarna naar de badkamer om zich te wassen en te scheren. Ik maakte in de tussentijd zijn brood klaar. 12 dunne sneden alison, allemaal met margarine en suiker. Mijn eigen boterham, die klaar lag, verstopte ik onder het kleedje in de broodmand, want ik ontbeet nooit. One eye is all we need. Goedenavond mensen en interdimensionale dromedieres. Ik zie er iemand met een gitaar. Ja. Zou ik misschien jouw gitaar even mogen lenen? Dat zou mogen. Kijk, dat is altijd...